ben Julia Visser, voorzitter en oprichter van YFM Utrecht. 2 jaar geleden ben ik dat gestart, omdat ik eigenlijk het heel erg leuk vond om naast mijn studie bezig te zijn met eten. En niet alleen maar met eten koken en met eten opeten, maar daadwerkelijk ook met de vraagstukken rondom eten bezig zijn. Mijn wens voor de wetenschap zou meer neerkomen op een betere samenwerking tussen verschillende disciplines binnen de wetenschap. Zeker wat betreft voedselvraagstukken. Voedsel is heel erg complex, heeft heel veel verschillende soorten factoren, hebben ermee te maken. En ik vind het belangrijk dat het dus multidisciplinair is en interdisciplinair. En waarbij dus ook wetenschap wat inclusiever wordt wat betreft kennis. Dus dat het niet alleen maar over academisch onderzoek gaat, maar over allerlei verschillende soorten kennis, wat ook kan berusten op ervaring. Wat mij verbaast aan consumenten is dat ze vaak niet beseffen hoeveel macht ze hebben. Ik denk dat het voor heel veel maatschappelijke onderwerpen geldt dat mensen niet helemaal doorhebben dat zij daadwerkelijk zelf de maatschappij zijn. En zeker de keuzes die consumenten kunnen maken in de supermarkt, of niet per se in de supermarkt, maar gewoon in keuze wat betreft eten. Dat ze zeker op grote schaal daar veel invloed in hebben. We vallen binnen een tendens dat meer mensen ook bewust zijn rondom eten en dat is heel erg fijn. Maar daarmee heb je wel vaak een doelgroep die op je evenementen afkomt die al bewust is van voedsel en van voedselvraagstukken. En eigenlijk zouden we ook die mensen willen bereiken die daar nog niet heel erg bewust mee omgaan. En daarbij denk ik ook dat het goed zou zijn voor ons als organisatie om ook de vraagstukken nog breder te trekken. Dat ook andere doelgroepen, die zijn ook met andere issues bezig rondom voedsel. Of dat bereikbaarheid van gezond voedsel betreft of betaalbaarheid van voedsel. En ik denk dat we daar nog wel stappen in kunnen maken. Ik ben Julia Visser en ik kijk ernaar uit om mee te denken op 18 juni.